Ja, deze week begon natuurlijk met Vaderdag en dat gaat net even anders als je vader op zee werkt. Maar stel je voor, een compleet booreiland, dat wordt losgemaakt, opgetild en naar een nieuwe plek wordt gesleept. Daar gaan we het vandaag over hebben. René maakt namelijk een rig-move mee. Dat is vaktaal voor het verplaatsen van een heel eiland. In het Engels heet zo'n eiland een rig. En move, nou ja, dat hebben we allemaal tegen onze kinderen gezegd. Een rig-move dus. Zo'n operatie is geen kattenpis. Het hele eiland wordt stap voor stap klaargemaakt. De poten worden deels opgetrokken, de systemen worden veiliggesteld en dan slepen grote sleepboten het gevaarte naar de nieuwe locatie. Daar worden meerdere ankers uitgegooid om het eiland weer tot op de meter nauwkeurig te positioneren en stevig te verankeren. René is tijdens zo'n rig-move de radio-operator. Hij regelt alle communicatie tussen het eiland, de sleepboten, de kraan, soms ook de helikopter, maar die landt niet tijdens het moven, en met het kantoor aan wal. Alles moet tot in de puntjes gecoördineerd worden. Hij is letterlijk de stem die alles in goede banen leidt. Nou, hoe dat er dan uitziet, kijk maar mee. Zo, al voorbereidingen gedaan. Helikopters zijn weg, mensen zijn er vanaf. We hebben nu 59 man aan boord. En ja, we gaan straks lekker rig-moven. 3 sleepbootjes hebben we. 1 hele grote en een paar 2 kleintjes. En dan gaan we naar de volgende locatie. Dus we gaan het rig zo meteen laten zakken, het water in. En dan gaan we de eerste ankertjes en de sleepboten vastmaken, dan het water in. En daarna gaan we 11 uurtjes varen naar de volgende locatie. Dus dat is er een. Belangrijke dingen. Koffie. Daar hebben we de detector. Dat is de eerste. Die is nou langzij voor wat navigatiespullen, wat ankers en dat soort dingen. Dus dat zijn flinke jongens. Die trekt het rig in 3 stukken als hij wil. Die andere zijn klein. De Fairplace, maar die zijn vrij klein. Maar deze, dit is een grote. Ik ga zo nog wel even naar buiten, maar ik ben nu even druk met andere dingen. Maar dit is altijd wel leuk. Nou, kleine impressie. Daar lagen we net nog boven. Daar keken we op neer. Maar dat is nu, we zijn nu een heel stuk gezakt. We zijn druk, zijn ze bezig om alles te regelen. Kranen gaan plat. We zijn een heel stuk naar beneden gegaan, dus de poten lijken weer wat langer. En dat geplop wat je hoort. Oh. Dat is een gigant. Ja, dit is altijd leuk. Nou ja, zodra alles vastgeknoopt is en de andere bootjes zijn er, dan zal ik nog wat meer filmpjes maken. Ik denk, dit zijn ze. Ik weet niet of jullie ze kunnen zien. Dat is er één. En dat is de ander. Dat zijn de Fairplay 62 en 63. Poten ingetrokken, eiland laten zakken. En daar komen we vandaan. Dat is de ST2. En detector indicator work the sail sideways to a southerly heading over. Dus, en de detector is die. Die vaart achteruit. We're getting closer. We have to move ahead, otherwise we go towards the platform. Het is. I told you to move sideways, not ahead over, so you can Oh jee. get your
Maar het is nu heerlijk weer, dus het is maar een kort moveje. Dus ja, zalig, lekker. Het wordt lekker op ons gemak dobberen. Right now I'm on heading, my heading is roughly south, and I'm just coming sideways in front of you, and then we'll see if we can turn you around a bit, and we have between 5 and 10 tons, so actually minimum 10 tons. Yes, Trooper, I 62, 63, about minimum up to nothing, so I'll just leave the rig now in your hands for the moment. Till it's, we are totally dead stopped in the water, so if you try to hold station there roughly. Once we are totally Altijd stopped, leuk. we're gonna reconfigure the Kabels. tug. Yeah. 63. En ondertussen zijn we nog steeds bezig om die poot omhoog te hijsen. Het is al een flink end in ieder geval. Ik zal zo meteen even laten zien als de poten helemaal omhoog zijn wat daar vanaf komt vallen. Want er hecht heel veel zeeleven aan die poten. En dan vind je krabbetjes en alles. En ik probeer zoveel mogelijk over de plint te gooien, maar ja. Dat helpt niet altijd, maar kijken of ik even... Ze zijn nog bezig, dus... Nou, even naar buiten gegaan. Wij worden dus voortgetrokken. Ik zal het even laten zien. Door 3 sleepboten. Ik ga even inzoomen. Nou, je kan het hier ook wel zien trouwens. Wat wij dan doen, we laten het eiland zakken en dan trekken we uiteindelijk de poten omhoog. Maar die dingen zijn heel hoog. Prachtig weer. Nou ja, dat dus. En dan worden we gewoon, als we eenmaal los zijn uit de grond met die poten, dan worden we, ja, kunnen we varen, we blijven drijven. Ja, ik ben altijd even een beetje op pad om beestjes te redden. Hij probeert me te bijten, te krabben, te doen. Nou. Ja, de kapotte schaar, maar dat komt wel weer goed. Ik ga nog even kijken of ik nog wat kan vinden. En een dikke krab zoals jullie net zagen.
Oh, heerlijk dit. Het wordt niet heel veel beter dan dit. Prachtig weer. Lekker dobberen. Oh. Er is er daar nog eentje aan het spelen. Dat is een kleine FRC, die is lekker aan het rondscheuren de hele dag al. Dat zou ik ook wel willen. Ja. Heerlijk, jongens. Oh. Ja, dit valt er dus allemaal van de poten af. Ik denk dat jullie het goed kunnen zien, maar ja, allemaal zee-egeltjes en dingetjes en weet ik veel wat. Nou, net dus een hele dikke krab. Maar ja, die poten zitten er gewoon vol mee. Het zit helemaal... Als we een paar maanden op locatie staan, dan gaan er viel de wc-ster naar beneden, zeg. Maar dan gaan er dus allemaal beesten op zitten en alles. Ja, en als je dan die poot omhoog trekt, ja, dan zit het allemaal daar dus. Ja, het is... maar ja, de grap is, als we zo meteen weer naar beneden gaan, als we die poten laten zakken, dan zit het helemaal vol met vis. Want dan is alles, ja, dan komen ze allemaal, alle aaseters komen aan. Ja, en dan heb je enorm veel vis rond die poten. Maar ja, deze, die heeft geluk. Dus, hop. En plok, naar beneden. Ja, er vallen enorme dingen uit af en toe. Ja, er zitten zeesterren in, die zijn wel 30 centimeter groot. Dat is echt gigantisch. Deze voel ik bewegen. Deze doet het nog. Dus nou ja. Ja, ach ja. Hup. Plok. Ja, ja, zo blijf je een beetje bezig. Zometeen als de poten helemaal omhoog zijn, dan... Nou... Die doet het nog wel. Ja, legs 3 en leg 4. Legs 3 en leg 4. Please go back to your legs. Die doet het ook nog. Dan gaan we eens even teruggooien netjes. Daarin. Dat werkt dus niet. Daar hebben we dus putkens. Nou, even een update. De poten, daar zitten allemaal beestjes en dingetjes op. Die kunnen er niet van af. Nou, dat wordt warm. En dat, ja, gaat dood. Het gaat lekken, mossels gaan open. En dat is heel goor. Echt heel goor. Het is dat je denkt, goor. En nu sta ik met de wind in de rug. Dus ik merk er weinig van. Maar zodra je naar de andere kant gaat en je staat met je neus in de wind, dan word je helemaal niet echt heel vrolijk. Dus, nou, deze is al. Ja, het gaat, ik weet niet waarom, het gaat allemaal heel snel dood. Ja. Het valt allemaal naar beneden en het is meteen plaats kapot. Helaas pindakaas. Maar ja, we hebben dus heel erg veel
viezigheid. Hier zo. Maar ja, nogmaals, zometeen als de poten vanavond weer naar beneden gaan, dan komen er echt allerlei beesten komen erop af. Tot zeehonden, dolfijnen, weet ik van wat hier allemaal zit, alles komt erop af. Ik wou er ook een hengel bij, maat. Het is allemaal lastig, maar het kan allemaal niet goed zonder water. Doei. Oké, waar staan wij? Nou, daar hebben we Nederland, daar hebben we Engeland, dit is Norwich, dit is een vliegveld, zo, dit is nog ingewikkeld zeg. Wij gaan we even dus inzoomen, dus onthouden daar Nederland. Daar zie ik helemaal niks meer. Hier stonden we, dus daar ongeveer. En dan gaan wij naar beneden, ongeveer hier naartoe. Dus daar ongeveer. Dus vandaar naar daar, het is 48 mijl. Dus zodoende. En dan ga ik over 1,5 week ga ik vandaar naar daar. Nou, 7:50 Engelse tijd. We gaan naar onze final positie toe. Het is een subsea wel, dus geen eilandje. Maar dat is echt spiegelglad. Dat maak je niet heel veel mee hoor, met een rig move. Heerlijk. Eens even kijken, daar is de andere. Dat is onze bakboordzijde. Dat is onze stuurboordzijde. De derk is de achterkant en waar ik hier sta, ondergetekende, dat is de voorkant. Oh, de lucht die van die poten afkomt. Ik sta er precies met mijn bakkers in. Wat een verschrikking is dat zeg. Nou, niet helemaal precies, maar van die poot wel. Och. Het is alsof er iets heel erg dood is. Heel verschrikkelijk. Hoe? Maar ja. Je kan niet alles hebben. En de beste is, we hebben luchtaanzuiging voor binnen natuurlijk, voor de airco onder andere. Dus 1 + 1 is 2. Het ruikt in de hut dus ook zo dat je denkt, hoe? Maar ja, we kunnen het. Nou, ik kan het niet zien. Ik zal eens even kijken of ik kan inzoomen. Daar zie je allemaal windmolens. Ja, ik kan niet scherp stellen. Maar allemaal windmolens. En daarachter zie ik, ja, je kan het van me wel zien, zie je land. Daar is het land. En de grap is, ik heb hier dus ook 4G bereik. Zo dicht zitten we bij Engeland. Dat is wel grappig. Om eerlijk te zeggen, het is geen straf om hier te zijn.
liggen 4 ankers om ons heen. En daar trekken we ons zo meteen met winches door naar binnen. Op de juiste plek. Nou ja, ik ga nokken. Het is weer een lange dag geweest. 8 uur. En om voor 5 gaat morgenochtend de wekker weer. Dus ik ga lekker naar binnen, lekker douchen. Nou, dat was hem. Daar gaat de laatste sleepboot. Dus het is nu klaar met de rigmove. We gaan nu lekker andere dingen weer doen. Een beetje operationeel. Oeh, wat een zonnetje zeg. Oei oei oei. Het is prachtig weer. Het is hier vrij ondiep, dus de poten staan nog behoorlijk hoog. We hebben ook wel eens die rood-witte dingen hebben we ongeveer daar gehad. Echt een paar meter erboven. Dus. Oh, heerlijk zegt dit weer. Ja, hier kan ik wel aan wennen.